Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 28 juni. Niet normaal, jongens. Moet je kijken. De hele auto gaat naar de kloten. Bewoners tussen Koudekerke en Vrouwenpolder kregen gistermiddag de schrik van hun leven. Een stevige hagelbui trok over en liet hagelstenen ter grootte van pingpongballen achter. De schade is groot. Als je er zo overheen kijkt, zie je eigenlijk dat het gehele dak bezaaid is met allemaal kleine putjes. En niet alleen de auto, maar ook de tuin kreeg het flink te verduren. Nou, we zijn hier in de tuinkas. En zoals je kunt zien heb ik alles vakkundig geplakt. Zodat ik mijn augurk en komkommers en tomaten kan beschermen. Ja, want er zaten dus echt hele grote gaten nog in het dak. Ja, echt zo groot. Voor Siska begon daarna het uitzoekwerk. De tuin valt niet onder de verzekering. De auto gelukkig wel. Ik heb de schade gemeld en ik heb het schadebedrijf ook een e-mail intake of een online intake heb ik daarvoor aangemaakt. En we gaan wachten tot ze bellen dat ik kan langskomen om het uit te deuken. Maar ze hebben er een goede klus aan. Op het festivalterrein van Concert at Sea werd vandaag hard gewerkt om de podia weer af te breken. En de editie van 2026 gaat de boeken in als een editie waarin vooral het weer een grote rol speelde. Zo was het dit weekend bloedheet. Zo heet dat andere festivals in het land werden afgelast. Maar Concert at Sea kon toch gewoon doorgaan. Heel lokaal is de afweging altijd wat telt. En onze ligging daar aan zee, met ook de podia alweer een stukje verder in zee, maakt dat het qua temperatuur met het water en de wind dan net even zo kan zijn dat we zeggen met voldoende maatregelen om het te ondersteunen. Want dat is natuurlijk wel gebeurd. Extra watertappunten, extra mensen van de RBO die goed op hebben gelet. Zonnebrand verstrekken, dat soort zaken meer. Konden wij het op dat moment nog steeds ook verantwoord door laten gaan. Toch ging het gisteren mis toen de bliksem insloeg. Maar ik heb begrepen dat het op zich goed is afgelopen. Een aantal mensen hebben iets ervaren van die inslag. En dat zijn de medewerkers geweest, heb ik begrepen, van Concert at Sea. Die zijn ter plekke nagekeken door ook gewoon de professionele medische staf die daar is. En van één, heb ik begrepen, was het noodzakelijk dat hij of zij naar het ziekenhuis is gegaan om daar verder onderzocht te worden. En ook voor observatie een nachtje te blijven. De gemeente gaat het evenement zoals gebruikelijk evalueren. Wielrenner Jochem Kerkaert uit Schoondijken is vanmiddag als derde geëindigd op het Nederlands kampioenschap wielrennen in Nijmegen. De winst ging naar Wilco Kelderman. Kerkaert is de eerste Zeeuw op een NK-podium sinds Johnny Hogerland in 2013 de titel pakte. Een onrustige nacht in het centrum van Middelburg. Op de Kromme Welen raakte een 39-jarige man uit Sluiskil gewond bij een steekincident na een vechtpartij. En kort daarna reed even verderop aan de Molenberg een auto in op meerdere personen. De politie vermoedt een verband tussen beide incidenten en zoekt naar de bestuurder en getuigen. Ze testen het al een tijdje, maar vanaf 1 juni kan de brandweer in heel Zeeland ook gealarmeerd worden voor reanimaties. En dat is belangrijk, want Het is gewoon belangrijk bij reanimatie dat je gewoon zo snel mogelijk begint. Dus de eerste 6 minuten is cruciaal. Nou, elke brandweerauto heeft een tas en die is voorzien van een AED. En daarbij hebben ze ook nog zuurstof bij. Wat het voordeel is nu, de brandweer is gewoon ook nog iets sneller als de ambulance op sommige momenten. Dus ja, de burgerhulpverlener, dan brandweer en dan ambulance. Dus dat betekent dat als er een melding op de meldkamer binnenkomt, waar onder andere de reanimatie in zit, dan stemmen de meldkamercentralist van de ambulancedienst en van de brandweer heel snel af. En als blijkt dat de brandweer er eerder kan zijn als de eerste ambulancedienst, dan wordt de brandweer gealarmeerd om de reanimatie op te starten. nu heeft de pilot al een poosje gelopen. Wat hebben jullie geleerd? Vooral in de randen van Zeeland, dan moet je wel even dat we daar als brandweer echt wel het verschil kunnen maken. Zeker in de zomertijd, als het natuurlijk ook nog druk is. Dan kunnen we als brandweer toch echt wel eerder zijn dan een ambulancedienst. Het belangrijke wat we ook wel hebben geleerd is dat wij vooral aandacht moeten hebben daarin voor het mentale vlak van de brandweer man-vrouw. Het zijn allemaal impactvolle gebeurtenissen. Dus die begeleiding die moeten we wel goed opstarten. De hitte is verdreven. Nadat we zaterdag al te maken hadden met regen- en onweersbuien, kregen we afgelopen nacht daarbij nog een indrukwekkende lichtshow. Er was sprake van een groot onweerscomplex met felle onweersbuien. Ook hagel werd erbij waargenomen vanuit Frankrijk en België.
En ook op veel plaatsen in Nederland was er sprake van noodweer. Maar vandaag begon het heel anders. In de ochtend hadden we veel zon, brede opklaringen. En het bleef ook vrij zonnig, al schoof er vanmiddag wel wat meer bewolking binnen. En het bleef droog met temperaturen tussen 22 en 28 graden bij een matige westenwind. Vanavond is het vrij zonnig en vannacht zijn er brede opklaringen en het koelt wat verder af naar uiteindelijk 17 of 18 graden. En morgen wordt een rustige, vrij zonnige maandag met een matige noordwestenwind en de temperaturen liggen tussen een aangename 20 tot 25 graden. En ook de rest van de week blijft het kwik rond die 22 à 23 graden schommelen. Wel krijgen we later in de week hier en daar een enkele lichte regenbui. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.